deze genoemde merken gebruiken voornamelijk natuurlijke materialen zoals katoen en viscose. Van sportief gekleed, jong, oud, iedereen kan hier slagen. 2 keer per jaar slaan de modewinkels de handen ineen. In maart en september trekt de modekaravaan door de winkelstraten. In het begin hebben we alles geregeld om te zorgen dat ons centrum er leuk uitziet. En een van de middelen daarvan is de modekaravaan. Monique Bloemen van Beerdenmode en Maya Katerman, die hebben samen dat eigenlijk van al 10 jaar of zo, of misschien nog wel langer, hebben dat in de grif en dat hebben ze prima gedaan. Zondag werden de herfstcollecties geshowd. Voor dressman Klaas was het fijn dat hij even kon wisselen van outfit. Ja, het is net als lekker warm de eerste ronde. En nu is de winterjas wel fijn om aan te hebben en om te showen voor de winkel, dus dat is wel top. Hoe voelt het dan, zo'n model voor een middag? Model voor een middag? Ja, nou, een model, ja, dat is wel een heel groot woord. Maar ik vind het wel leuk om in Van Rij te lopen en kleding te showen. Ja. Ja, het is super gezellig. Ja, we hebben echt gewoon heel veel lol en er zijn heel veel mensen, dus het is heel feestelijk. Leuk om ook mee te doen. Ja, het is altijd wel leuk. Het is ook altijd gezellig, vaak met dezelfde mensen. Je kent elkaar, altijd even gezellig praten. Ja, en kleding vind ik altijd super gaaf om uit te kiezen en om een beetje om te showen. Dus, en op het podium staan is voor mij niks nieuws, dus dat is altijd wel leuk. Hoe vind je dat? Leuk. Toch wel een beetje raar als iedereen naar je kijkt. En heb jij moeten oefenen van tevoren? Ja. Op de Grote Markt hadden we vanmiddag nog oefenen. En op de catwalk in Happy Kip zelf. Ze proberen op een mannequin- en dressman-achtige manier te lopen. Maar, nou, ze hebben het wel in zich. Ik bedoel, ze hebben wel een beetje zwarte vivre. En heb je nou zoiets van, ik heb de sfeer te pakken, ik vind dat leuk, ik wil dat. Vooral als het heel druk is, bijvoorbeeld op de Grote Markt was het leukst. Want daar stond, als je daar op de catwalk liep, dan was het druk. En dan keken er veel mensen en dan heb je toch wel het gevoel dat het echt heel leuk was. Heerlijk handen te zorgen. Dus kom er gezellig bij staan. Draai je stoel om. Ga lekker zitten. Heerlijk verhaal. Dichterbij kan het bijna niet. Stoelen worden omgedraaid. En dames en heren, we gaan lekker beginnen, want hier zijn ze dan onze eerste die spits afgemeten. Natuurlijk